Hallo Black Legion en welkom bij een nieuwe part van Far Cry 3 Map Editor. We gaan een lampje aanbrengen. Dus kijk mee met de avonturen van Electrician Black. Vorige keer hadden we Cock Black en we hebben echt alles gehad. Cock Black. Oh my god. Is maar goed dat ik zeg Cock Black en dan nog een beetje in Nederlands Cock en niet Black Cock. Want dan werd het wel heel erg. We hebben al tellen met Black gehad. We hebben van alles al gehad. Maar nu gaan we lampjes aanbrengen. Dus verlichting, elektricienwerk. Dus. Wat dat heel episch natuurlijk deze part. Met mij die lampjes aanklikt. Maar dat is wel vaker in de editor. Dat ik maar gewoon dingen aanklik. En dat schijnt dus leuk te zijn. Waarschijnlijk door het commentaar wat ik erbij geef ondertussen. Dat is mijn grootste gok. Even kijken, zo. Ik heb echt zin om over die baan heen te gaan crossen. Hij is fucking episch geworden, vind ik. Ik kan hem altijd nog als multiplayer map editen. Dan moet ik spawn points aanbrengen. En geen vehicles erin. En geen wapens en geen dieren. Dan moet ik dus aardig wat dingen verwijderen. Maar als ik die dingen verwijderd heb. Dan, dan zou ik hem kunnen uitbrengen als echt een multiplayer map. Maar ja, echt multiplayer spelen kun je er niet in. En auto's en shit kun je dus niet gebruiken. Dat is ook wel een beetje fucked up. Vind ik. Beetje jammer is dat. Maar ja, we uploaden gewoon de map tegen het einde. En dan kun je gewoon in de editor in principe spelen. Ctrl-G of... Wat, ja, Ctrl-G in principe. Ik denk niet dat je hem op de consoles kunt spelen vanaf mijn file. Denk ik. Ik weet niet of je dat op een externe schijf kunt knikkeren. En dan kunt inladen op de consoles. Ik heb geen idee. Daar heb ik mij niet mee bezig gehouden. Dus dat is iets wat je zelf even moet uitvogelen. Als dat wil of niet. Kom je snel genoeg achter. Of het werkt of niet. We hebben aardig wat geklikt. Dus gaan we even saven. Want anders moeten we alles overnieuw doen. En die editor die heeft nog wel eens de regelmaat om te crashen. Zoals intussen wel algemeen bekend. Ik blijf het elke part herhalen. Maar dan weet je tenminste. Of als je net nieuw bent. Of weet ik veel wat. Dan weet je hoe en wat. Ik heb ook al vaker gezegd. Waarom die, ja, die rand eromheen zit. En anders heb je zwarte balken. Want de hele editor kan die niet recorden. Want dan krijg je hele lelijke kwaliteit. Dus, maar dat heb ik ook al meerdere malen gezegd volgens mij. Maar ook even een herhaling voor de mensen die nieuw zijn. Daarom zie jij mij niet dingen aanklikken met objects en al die rotzooi. Yay, we zijn weer terug de jungle in. We zijn een fucking zieke racebaan aan het bouwen. La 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 la. Ik vind het wel jammer dat je niet deze dingen gewoon kunt spelen wat je wil. Gewoon custom games en dan kun je doen wat je wil. Dat vind ik echt jammer. Dat kon in Far Cry 2 kon dat wel. Ik had een vriend die heeft Goes. Zo'n plek in Nederland. Heeft hij daar nagemaakt. Waar hij altijd naar school ging. Waar hij woonde. Zijn huis en zijn straat. En alles had hij nagemaakt in de Far Cry 3, of Far Cry 2 map editor. En dan kon je gewoon met auto's rondrijden. Alles kon je erin zetten wat je maar wou. En je kon er gewoon met meerdere mensen in, ja, in spelen wat je wou. En dat wil dus nu niet meer. Want hij moet echt goedgekeurd worden voor multiplayer. Voor een echte map. En dat vind ik wel, ja, echt spijtig eigenlijk. Want dat was altijd leuk om te doen. Gewoon, dat je, ja, samen met z'n tweeën of met z'n vieren of met z'n achten. Dat boeit niet. Maar gewoon met meerdere mensen in je eigen map kon spelen. Wat je zelf had gemaakt. Kun je de raarste dingen maken, schansen, ja, echt gewoon alles. Dus qua dat was dat wel, wel heel vet. En mis ik dat een klein beetje in deze editor. En we gaan even opslaan. Want we zijn alweer een stukje verder. Komen er wel, duurt alleen even. Oh, dat is niet echt een mooi lampje. Lampje, startlampje. Nou word ik opeens heel slordig met klikken, zoals je ziet. Waarom weet ik niet. Moet je hem ook niet vragen. Mag wel, maar zal ik waarschijnlijk geen antwoord geven, want ik weet het niet. Klik, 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 klik.
Nee, het is hier te donker. Of het is te bebost. Dus ik kan niet meer van boven makkelijk aanklikken. Dan moet ik van dichtbij. Duurt het nog langer. Maar ik wou high jungle hebben. Dus moet ik nou niet zeuren. Inderdaad. Correcto mento. Ja, kluk. They see me clicking, they hitting, the map editor's gonna crash. Denk ik. Al die lampjes, al die berekeningen. Gaat hij niet leuk vinden. Gaat hij crashen. We zijn er ook bijna. Dus gaan we wel even zeven voor het geval dat. Ik vertrouw de editor even geen zak. Maar dat is wel logisch. Dus je merkt hoe vaak hij al gecrashed is. In die part. Niet te zuinig. Dus is het logisch dat ik die editor wantrouw. En niet vertrouw, zeg maar. Hier iets dichter op elkaar omdat die auto er staat. Valt het iets meer op. Fuck you. Kom hier, bomen. Ja, bochtje meenemen. En dat wordt hem. De jump. De jump. Ja, laat ik maar even naar voren vliegen. Is makkelijker. Is net iets secuurder om te werken. Perfecto. En dan hier komen heel veel lampjes. En is het woehoe! En dan vliegen we. Nice. Dat was dat. Dan gaan we één ding verder doen. Dus we hebben hier een heel pad aangegeven. Ik had het over flares toen. Van, moeten we flares het pad aangeven? Flares zijn er niet. Maar waar we wel het pad mee aan kunnen geven is met deze lanterns. Dus wat we nou gaan doen is de hele map vol planten met lanterns. Dus vanaf hier helemaal zo... En dan de hele berg op. De berg gaan we niet zo heel extreem lanterns plakken. Zoals we net, zeg maar. Dus gewoon af en toe een keer een lantern. Dat het in ieder geval iets verlicht is en dat je weet waar je heen gaat. Maar echt een bergpas idee. Dus zoals hier. Ja. Daar hoef ik verder niet echt wat te plaatsen. Ik heb het hier nou eentje geplaatst. Ik zal die hier in op de hoek plaatsen. De rest is eigenlijk wel overduidelijk waar je heen gaat. Hier. Ik kan maar één kant op. Dus het enige wat ik hier even doe is een beetje aan de rand. Lampjes plakken. Nu stickers plakken. Bij op het heen. Waar ik nooit kom. Want ik vind dat een baggerzaak. Maar dat is mijn mening. Een dure klote zaak. Maar dat is mijn mening. Nogmaals. Geen paniek. Daar ook lampjes natuurlijk aan de andere kant. Zo. Opslaan. Veiligheid voor alles. Kijk eens zo mooi. En dan ik weet niet of het opvalt. Ja, het valt wel op. Dat is goed, want we moeten weten dat we hier naar boven kunnen. Normaal gesproken. Dus is het wel handig om te weten dat het hier is. Zo. Dat is dat. Dan hebben we hier nog een paar keer. Zo klik.
Klik, klik. Nog een keer klik om op te slaan. Dus ja, zolang we maar een beetje weten waar we heen moeten. Even kijken waar we langs gaan. Dat is het enige wat we nou even moeten bedenken. We komen hier vanaf gesprongen, dan landen we hier. Naast die barrel, zo'n beetje. En dan gaan we over deze weg. Dat bedoelde ik natuurlijk helemaal niet. Ik bedoelde natuurlijk, dan gaan we crashen. Oh, fucking hell. Maar we hebben lanterns. Omdat ik op recording druk niet meer, blijkbaar. Ik had lanterns al aangeklikt. Niet lief. Ah, fucking hell. Add multiple objects. Goed zo. Stee, dus moeten we een beetje een pad aangeven dat je redelijk weet waar je heen moet. Dat is wel redelijk fijn om te weten namelijk. Dit is een scherpe bocht van die likme ballen. Dus daar gaan we ook niet heen. We gaan... Als we lampjes gaan volgen, moeten we ook lampjes volgen. Ik weet niet of die buggy hier tussendoor past, waarschijnlijk niet. Het lijkt zo een beetje op... Eigenlijk staat dat niet. Fuck. Nou, dan gaan we hier wel langs. De scherpste bocht altijd. En zo. Gaan we ook nog over de airfield? Dat zou kunnen. Ik kan ons langs de airfield leiden natuurlijk. Als ik dat leuk vind. En dan hier een gat in de muur maken. Dat je hier weer uit kunt. Maar ik zie het nut in ieder geval in dat je hier langs de Tower of Doom moet. Om vervolgens weer naar buiten te rijden. Het heeft niet echt een nut. Kan wel, moeten we die deur er wel uitslopen. We moeten vanaf daar weer... Dat kan wel. Weet je wat, we gaan op gewoon nog nu dingen aanpassen. Dan gaan we dan langs de Tower of Doom. Want de Tower of Doom is natuurlijk al badass. Dus aan de ene kant heeft het wel iets om daar langs te gaan. Dat wordt smal. Ik weet niet of die buggy daar überhaupt eens door past. Maar ja, dan komen we snel genoeg achter. Ongeveer zo... Die gaat ook zo open. Passen? Ik ben er bang voor, maar... Ik kom vanzelf wel achter. En dan daar langs. En... Zo. En opeens, bam, gaan we hier langs. En dat zal veel te smal zijn. Dus dat gaan we ook niet doen. We gaan eerst hier langs. En wat mij vet leek was namelijk hier onderdoor. Ik weet niet of dat wil. Dus we gaan helemaal, echt gewoon helemaal stom omrijden eigenlijk. Maar dat is alleen maar leuk. Dan pakken we hier. Zo. Ik weet niet of dat echt opvalt. Maar hoop het. En dan vind je hier. Oh fuck, daar hebben we die lantaarnpaaltjes ook natuurlijk nog. Probeer ze een beetje wijd uit te zetten, zoals je merkt. Maar ik zei, ik weet niet of het echt opvalt. En hier een goede verlichting. Hier wou ik tussendoor namelijk met dat ding. Dat lijkt me wel cool. Met de buggy. Met de buggy. Daar lampjes. En daar lampjes. Klaar. Nu bovenaan de berg nog. De lampjes. Dat is ook belangrijk. Lampjes zijn boven de kant van de berg. Dus dat lampje is daar. Klik, klik. Klikken die klak. Ralf Magenbach. Kleurte nummers, zoals ik eerder heb gezegd. Dat is goed zo. Puur een beetje de outline waar ik aan het aangeven ben trouwens. Van, hé, hier eindigt de berg. Kijk uit. Ook wel belangrijk om te weten trouwens. Dat daar de berg eindigt. Ja. Yeah. De laatste klim. Die opeens best wel stijl is. Zo te zien. Ik eigenlijk niet meer door had dat hij zo stijl was.
Fertig. Oké. Okay. Als dat, hebben we hier overal een outline aangegeven, zo'n beetje, ja, zo'n beetje wel. Ik kan hier weer de lampjes doortrekken hoor, dat is gewoon puur voor de outline van de berg. Dat heeft niks meer met de race te maken. Dus dan moeten we hier duidelijker aangeven dat je hier naar boven moet. Beetje op die manier. Touw is dat. In principe. En volgens mij hier alles aangegeven. Even kijken hier. Ik ga even testen of we met die buggy die door kunnen. Wel essentieel. En dan gaan we in de volgende part. Gaan we daadwerkelijk de hele baan testen. Dat gaan we niet meer in deze part doen. We gaan nu even testen of het wil überhaupt. Of we tussendoor kunnen. Knallen wij uit die lampjes? Ja, die lampjes vinden dat echt niet grappig. Passen wij hier tussendoor. Oké, die lantaarnpaal zit er sowieso in de weg. Dus dat gaat er niet worden. Als we hier tussendoor. Nope. Hier, die van de tank. Ook niet. Kijk, dus het is maar goed dat we testen. Dan moeten we daar dus even een detour voor vinden. Oh. Even kijken of we hier tussendoor passen. Net. Dat is weg. Moet je ook even niet letten op mijn driving skills. Oh, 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 oh. Schrijverbal. We gaan gewoon dood door het botsen tegen fucking een taartpaaltje. Ja, wat denk je daarvan? En we hebben een kogelwond. Van een botsen tegen een paaltje. Dus maar even kijken hoe ik dit in gedachten had. Los. Alleen een kogelbond. Zo. En dan had ik dit in gedachten op deze manier. Daar kunnen we wel langs. Daar kunnen we ook langs. Alleen een beetje crashy crash. Hier passen we ook nog onderdoor. Hier passen we net niet tussendoor ook, hè. Net niet. Hier ook al. Wacht. Dat gaan we doen. We gaan een detour hier doen. Dus even kijken. Objecting. Selecteren. Delete. Delete. Verplaats. En verplaats. Oké. Lanterns always on. Waar ben jij? Daar. We gaan een detour doen door het bos heen. Gaan gewoon omheen, simpel gezegd. Want hier komen we nu helemaal niet met die auto. En dat is op zich best wel vet om doorheen te rijden. Even opslaan. Maar het is best wel vet om doorheen te rijden, denk ik. Door het bos heen. O, zo'n geweldige bos. Wat ik ooit in elkaar heb geflanst. Dan kunnen we hier nog een beetje langs de haaien. Als we bij langs de haaien zijn geweest, gaan we weer terug. Dat is een beetje ruim geplaatst, zie ik. Pas we hier dus door. Nou, zeker voor het onzeker gaan we hier wel even naar beneden. Kijk, maar dan kunnen we de waterval ook zien, tenminste. Daar hebben we wat aan. Kunnen we hier naar boven. Klik, klik. Dan gaan we weer terug, ongeveer hier naar de berg toe. Ik vraag mij af of we hier naar boven kunnen. Die is dus door. Denk het wel. Ik zal even een outline aangeven. Weet je tenminste waar. Even kijken. Selecteren. Zo. Iets rechter. Even kijken. Ik heb echt het gevoel dat hij gaat crashen. Maar waarom weet ik niet. Als ik dat gevoel heb. Dat gevoel heb ik nu eenmaal. Ik heb sterke gevoelens voor die editor en zijn crashgedoe. Hier een mooie boom in het midden natuurlijk. Zo.
Het enige wat we nou moeten doen is delete. Delete. Jullie delete. Jullie twee delete. En dat was het, denk ik. Ja. Klopt het nu een beetje qua afstand en dingen? Nee. Of wel? Jawel. Jij klopt niet. Net als mijn jij niet klopt. Oh wel. Nee, maar we komen schuin uit. Kutzooi. Lekker bezig. Move it. Naar die kant. Hier wel een leuke lantern. Maar fuck you, lantern. Jij moet daarheen. Jij moet een stuk naar rechts. Jij moet een stuk naar links. Jij moet naar mij. Hey, daar hebben we opeens nog een verdwaalde. Dan kun jij daarheen. Kom hier. Saving time. Voordat het misgaat. Dat was wat. Oké, we hebben een beetje een detour gemaakt, maar het komt wel goed. Oké, die klopt alsnog niet normaal. Of wel? Jawel, die klopt wel. We moeten hier naartoe zo. Oké, dus dat klopt allemaal. We hebben het hele pad een beetje uitgestippeld. Paraglider daar naartoe en berg en alles is klaar eigenlijk. Dus in de volgende part gaan we een testritje maken. Gaan we ze laten battelen en ja, wat we daarna gaan doen, moeten we even kijken hoe en wat. Maar ik kom vast wel goed. En dan dus Dead Space 3. Dus ik zie jullie weer in het volgende part. Laters. Wil jij altijd de beste deals hebben en vertrouwd games kopen, zonder op allerlei websites een account aan te maken? Dan ben je bij Kingwing aan het juiste adres. Voor meer informatie klik op de link in de beschrijving.